as for the next question is, what is your opinion about integrating other aspects to this arable farm? Let's say integrated strip field with trees, livestock, or technology like robot for weeding. Nou, ik zie daar zeker mogelijkheden in. We zijn zelf ook aan het kijken om aan de strokenteelt ook bomen toe te voegen op een ander of op een nieuw perceel. Dus een agroforestry systeem aan te leggen om op die manier nog een robuuster systeem te krijgen en onze gewassen nog minder vatbaar te maken voor ziekte en plagen. En dan niet alleen de gewassen, maar ook de bomen ook. We willen in dat agroforestry systeem met fruitbomen en notenbomen aan de gang gaan. En we willen onderzoeken van, doordat we die perenbomen ook op een bepaalde afstand zetten, kunnen we ze dan ook minder gevoelig voor bijvoorbeeld schurft maken. Ik denk dat dat in ieder geval een logische volgende stap voor ons is. Ik denk ook dat het qua mechanisatie nog steeds goed uit te voeren moet zijn. En dat je uiteindelijk ook je systeem er rijker van maakt. Bijvoorbeeld bij bomen dat je met ook de benutting efficiënter maakt van de nutriënten in de bodem. We gaan daarmee starten, dus of dat gaat werken, welke uitdagingen we daar tegenkomen, zullen we nog moeten ervaren. Maar ik zie daar zeker kansen in. Ook het toevoegen van vee, daar denken we over, zijn we ook wel, maar dat is wat minder actueel of daar hebben we op dit moment geen concrete plannen voor. Uiteindelijk, en dat is wel de uitdaging, ook, dat merken we ook met de combinatie met bomen, maar dat is eigenlijk ook met de combinatie met vee. Het vraagt ook weer andere expertises. Aan de ene kant is dat heel erg leuk en uitdagend, maar als akkerbouwer zijn we goed in het telen van groente- en akkerbouwgewassen. En hebben we minder met het houden van vee. En als we dus met vee aan de gang gaan, betekent dat ook dat we of moeten samenwerken met een veehouder of ons daar meer in moeten gaan verdiepen. Dat we ook dat veehouden op een goede manier kunnen gaan doen. Het derde punt gaat over de robotisering, of de derde vraag. Ik zie daar uiteindelijk ook wel mogelijkheden in. En uiteindelijk denk ik dat door robotisering we de strokenteelt eigenlijk nog veel meer kunnen verfijnen. We werken nu met stroken van 6 meter, omdat we gezegd van dat is de minimale breedte voor onze mechanisatie. Je zou je kunnen voorstellen dat met robots je eigenlijk misschien nog wel naar smallere stroken toe kunt gaan. Het belangrijkste is wel de machines die we nu hebben en de breedtes die we nu hebben, die hebben ook om een bepaalde efficiëntie te kunnen behalen. En daarmee ook de kostprijs uiteindelijk op niveau te houden. Dus dat we ook gewoon goed betaalbare producten kunnen telen. Als je naar robots toe gaat, en vooral op dit moment zijn dat nog best grote investeringen, kan je in ieder geval nog niet dezelfde efficiëntie behalen zoals we dat met de grote machines kunnen. Dus die ontwikkeling moet naar mijn idee nog wel wat doorgaan voordat we dat echt gaan toepassen in onze strokenteelt. Ja.